9 weken snuren, 16 maart, zit in Colm voor het eerst in het teken van een viering ter ere van St. Patrick's Day. Maar ja, waar wie is St. Patrick's? Misschien kun je daarom helpen en waarom een viering in Colm. Maar misschien wel het belangrijkste, hoe ziet het programma eruit? Hier in de studio 2 organisatoren. Hè? Het is eigenlijk een vriendenclub, dat is helemaal dood. Hier de allereerste man links van me, dat is Jan Schenkel. Jan Schenkel. En Jonker Jan zit? Theo Leij. Theo Leij. Nou, welkom Jan en Theo. Theo is nog gefeliciteerd, Theo, want ik ga in wat jet jongen in uw jiggen. 30 jaar. 30 jaar, nou, zie je wat wil je nog meer? Dus je had een hele jongen is van je leeftijd. Jan, Ja. waarom St. Patrick's Day in Colm? Nou, ik moet zeggen, de initiatiefnemer van dit hele verhaal, dat is Theo, die had er. En Theo is dan echt wel een Ierlandganger. En ja, ze kwamen op het idee van, oh jongens, zullen we eens een keer St. Patrick's Day organiseren in Colm? Nou, het is dan de eerste keer. En ja, dat wordt dan in feite, ja, voor iedereen is het wat nice. En ja, echt voor u. We hebben wel eens in Noord ons programma opzet. Maar nog nooit zelf maken bijvoorbeeld? Nee, ik ga zelf nog nooit een St. Patrick's Day maken. Oké, maar Theo wel tegen, hè? Want hier zit al de knikken van. Ja. En Peker in Den Haag, want dat is altijd de landelijkste grootste St. Patrick's Day. En we waren toevallig een keer een weekend in Bremen en toen hebben we het in Bremen nog een keer meemaken. Ja, en toen toch een week gewoon van, inderdaad, jij wil graag Ierse muziek en ik wil Ierse punk. Ja, op dit moment kan ik even net zo goed springen, maar in elk geval, toen zei je van, nou, misschien is dat een keer om weer wat iets vernieuwends te doen, bij in het dorp. En we komen eigenlijk, maar je fjouwen, komen we eigenlijk uit de oude groep van APK, de activiteitenplatform Colm. En toen zeiden we, dit zetten we gewoon eens een keer op poorten. Ja. En toen gaan we wat dingen op papier zetten. En we gaan wat een paar sponsors zochten. Ja, de ondernemers die ben ik al in wat kunnen we verwachten? Ze ben een beetje scruut nog. Een beetje scruut al, ja. En in een uur hebben we een prachtig mooi programma. En dat kan Jan aan dan wel even vertellen. En, maar ik word dan wel even, we hadden dan om het eind van de dag, dan had Grand Café Walt met 3 hoofdletters, die maken het ook nog een Iers menu. Zeg maar, we hadden dan eerst een verhalenverteller en ontsluitend dan zo'n meesten direct nog een hapje eten kennen. Ja, want het gaat in principe toch een hele dag terug, of net? Ja, het begint een beetje, zeg maar, het programma start om 12 uur. En dan hebben we dat op 3 locaties, zeg maar. We hebben bij Filmhuis Colm, dat is Oostenburg. Daar draaien ze een film. En die film wordt gesponsord door het Filmhuis. Nou, en in die zaal daar, de barroom, daar komt een band te spelen, Friersk. En ja, en ontsluitend daarop is er nog een bierbrouwerij. Dus ja, dat is de film, ik weet even de naam niet meer, de titel niet meer. Banshees of zoiets. Banshees, nou. Wel een mooi film, Amos jongen. Ja. Nou, dat Friers, nou ja, dat is een volkpopbandje. Ja. En ik heb mij wat blues invloeden. En ja, dat maakt hartstikke mooi bij. Ik moet zeggen, ik had het zelf nog net jet. Nee, maar je hoort zelf eigenlijk wel een beetje van het Ierse dan? Oh, daar ben ik een beetje aan moment. Je wilt er in mij lusten, trots Theo. Juist. Ja. Dus ik mij dan de jongens, maar ik zei nee, dat de laatste band optreden had, mag ik dan op het draaien. Nou, dan mag het een beetje in de Ierse sfeer wijzen natuurlijk. Dus dan mag wat muziek opzieken. Nou, ik kan je wel zeggen, ik ben de eerste jongen, ben ik wel mensen in de berg gewoon, ja. Jongen. Daar valt ik wel wat mee, hè, want die had ik altijd jongen van, dan hier soms een Iers nummer jet, en toen dacht ik, oh, dat is wel mooi, dat mag ik nog een keer jaren. Dus het valt al enorm mee. Ja, nee, want het is natuurlijk eigenlijk voor alle mensen, Ierse muziek, het is net zo lopend, hè? Nee. En, want, Ierse muziek is ook heel breed, hè? Want ik bedoel, hier krijg ik dan hoe de Dropkick Murphys en de Ierse punk, hè? We hadden december ben we dan op Veenhoop Festival West en voor hier zelf bij een concert in Amsterdam. Maar ja, volkmuziek, dat kan heel rustig. Er is Ierse muziek voor sneden mee aan bij de koffie, om zo maar te zeggen. Dat is mooi rustig, van de Blinders en dat soort groepjes. Maar er is ook wel gewoon Ierse punk. Daar zit een heel groot verschil in. En we hopen de hele dag terug de verschillen een beetje onder de man te brengen. Ja.
Ja. Het is nu wel nieuwsgierig, hè? Want er zit een heel programma. Jo, hier hoe bier. Ik kijk alleen of whisky of zo. Of, Ja, als ik het programma even terugneem met mij, dan... we hebben bijvoorbeeld op vastrijden. En dat is dan bij de korenbeurs. Ja. Daar komen de All Pipers. Nou, en dat is lekker Ierse muziek uiteraard. En dat gaat dan over, wat er hier vaak door, hè. Jongen over drank, mooie vrouwen en de zee. En de dingen. Dus dat is voor het bevastrijden. Nou, wat in Oostenburg, dat had ik eigenlijk verteld, hè. En dan hebben we in Paradiso, daar komt dan de middags om 4 uur komt er een whiskybrouwerij. En het programma is dat zo'n uur daarin. En dan hebben we een verhalenverteller, die komt er in de winkel De Bruna. En Theo zei het al, er komt lekker verhalenverteller in Wald. En dan hebben we de jongens. Die band begint om 10 en horen, zeg maar. Voor de oudere jeugd. Maar die krijgt er wel bijna, die kennen geen. Oudere jeugd, klopt. Nee. Ja, maar je houdt wel van, hè? Het is gevarieerd. Ja. En het is alleen nog in de vastheid in Kolm? Ja, eigenlijk wel. Ja. Ik ben gewoon wel in 3 of 4 verschillende locaties. Maar in elk geval, het is wel in het centrum van het dorp. De meesten hoe net in Wetter, ja, gewoon die steden in de Wetter, dan gaan ze altijd in een locatie. Ja. Ik ga één vraag, hè, St. Patrick's Day. Eigenlijk is de kleur in Ierland is groen, maar de meesten gaan groene kleren een half goed. Dat zou hartstikke mooi worden. Ja, maar we gaan de zaak ik nog een beetje opvleuren met al je vlaggetjes en eerste vlaggen en lietse vlaggetjes. Maar dat meestal in groen en oranje komen worden, dat is alleen, dan wordt de sfeer alleen maar mooier. Ja, en dan een vervolg, stel voor dat, zit er een vervolging? Daar gaan we wel vanuit. Nou. Ja. En had ze meestal denken, ik mag toch geen meisje waar ik in hem had? Is er dan een website? Facebook en kerst op Beleef Column, kerst dat ik dat programma nou eens in. Dank u wel, Jan, Theo. Ik wens je hem heel succes daar over de weekend. En geniet je van het Ierse muziek. Ja, Dankjewel. dankjewel.